Steve. We hebben beeld, we hebben geluid. We hebben beeld, we hebben geluid. En we zijn er weer. En we zijn in lockdown. Al een poosje. Het is, we zijn zelfs in zware lockdown sinds kort. En het gaat nog een week of wat duren. Wat daarna gebeurt, ik heb geen idee. Want er komt allerlei onheil op ons af uit het Verenigd Koninkrijk. Wat dat betreft is er sinds de successieoorlogen weinig veranderd. Altijd hetzelfde met die Engelsen. We hebben het wel altijd over de Duitsers, maar ja. Die Engelsen die kunnen daar ook wel van. Wist je dat er 19 landen in de wereld zijn waar de Engelsen geen Union Jack hebben geplant? Dat wist ik niet. Er zijn de hele wereld 19 landen waar de Engelsen nooit geweest zijn. Okay. De rest wel. Nou goed, hoe dan ook. We zijn in lockdown en niet alleen wij. Ja, de hele wereld zo ongeveer. De bioscopen. Ook. Ja. En per slot van rekening lullen we over films. Dus, en dat heeft gevolgen natuurlijk. Hè, want, goed. Mensen gaan niet meer naar de bioscoop. Dus die kopen ook geen kaartjes meer voor de bioscoop. Nee. Hè, dat is... zoals het werkt. Nee, Tenet heeft het nog geprobeerd, maar dat... dat is... Ik zal niet zeggen falikant mislukt. Dat vind ik te ver gaan, maar half mislukt. Ja, ze hadden er wel meer van... ze hadden er meer van gehoopt in ieder geval. Gehoopt, ja. Het is nu nog niet... We leven nu in december 2020. En het is nu nog niet te overzien hoe lang dit allemaal gaat duren. Nee, en zelfs als het hier over een paar weken weer... En zelfs, ik bedoel, het kan best nog een half jaar of een jaar duren voordat de boel weer in de buurt komt. Al helemaal wereldwijd. Voordat het in de buurt komt van iets wat we normaal noemen. Laat ik zeggen, niet lockdownerig of beperkt door corona of wat dan ook. En de vraag is, hoe ziet de filmindustrie eruit als de corona-kruiddampen zijn opgetrokken? En ik denk dat voor film, want daar hebben we het over, misschien ook wel op allerlei andere gebieden, maar dat gaat te ver. Maar ik denk dat die wereld er anders uit komt te zien. Ik weet dat... ik zal niet zeggen, ik weet dat zeker. Ja, dus koffiedik kan ik wel doen. Maar ik denk dat met een aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid... Ja, dus met een behoorlijke aannemelijkheid is dat. Je merkt dat eigenlijk al aan een paar dingen die nu al in gang worden gezet eigenlijk. Het grootste voorbeeld is natuurlijk wat Warner Bros. Op dit moment aan het doen is. Warner Bros. Die heeft vorige week aangekondigd dat alle films die in 2021 gereleased worden, zowel in de bioscoop waar mogelijk als op HBO Max, een nieuwe streaming service. Wat, hoe je het ook went of keert, gevolgen gaat hebben voor bioscoopbezoek. Ik heb mensen als Kevin Feige, de grote man achter het MCU, al horen zeggen, de toekomst van content maken, of het nou films is of series, is eigenlijk gewoon streaming. Dat is wel de manier waarop mensen in de toekomst steeds meer de content tot zich gaan nemen. Er wordt op dit moment al gesproken om de nieuwe James Bond film zelfs helemaal uit de bioscoop te gaan halen en om die gewoon voor een absurd bedrag, dan heb je het echt over bedragen richting de 500-600 miljoen te verkopen aan een streaming service die het ervoor over heeft. Dus een Netflix, een Amazon, noem ze maar op. En ik denk dat toch steeds meer wel een ding gaat worden. Of in ieder geval iets wat op de burelen van de productiemaatschappijen en de grote filmstudio's besproken gaat worden. Dus hoe zie jij dan de toekomst van de bioscoop?
Ik denk dat er altijd wel ruimte voor bioscopen zal blijven. Kijk, hoe leuk het streaming gebeuren ook is en hoeveel... Ik denk echt wel dat er een hele... qua storytelling, dat er echt wel een hele goede ontwikkeling richting streaming services kan plaatsvinden. Zoals het eerder benoemde MCU al, die nu natuurlijk ook gewoon limited series gaat maken ter ondersteuning van de grote tentpole films. Maar een grote film als een Avengers, als een Star Wars, zelfs als een James Bond, ja, dat zijn denk ik films die altijd wel hun weg naar de bioscopen zullen blijven vinden. En ook het publiek daar zullen blijven vinden? Ja, dat denk ik wel. Ik bedoel even, kijk. Want denk jij, ik vermoed dat, maar misschien jij ook, dat er een kaalslag in het bioscoop zal... Ja, maar ik denk dat dat voor een heel groot gedeelte wat meer bij de onafhankelijke... De filmhuizen en zo? Ja, nou, zelfs ook de wat grotere bioscopen. De Pathés van deze? Nee, een beetje de middenmaat, zeg maar. Okay. Je hebt de filmhuizen, die zijn natuurlijk echt gericht op het wat meer VPRO-achtige arthouse circuit. Die zullen altijd wel blijven bestaan, omdat er altijd zelfverklaard intellectuelen zijn die aan hun baard willen krabbelen. Dat doe ik ook de hele tijd. En zeggen hoe intelligent ze een film vinden. Ja, dat doe ik niet. Die zal je altijd blijven houden. Maar nee, meer... De bioscopen die niet onderdeel zijn van een keten, maar die gewoon hun eigen broek op moeten houden. Kijk, een AMC, dat is een grote bioscoopketen in de Verenigde Staten natuurlijk. Die zal echt wel blijven bestaan, want daar zit gewoon geld achter. Ja. Wellicht dat er hier en daar een losstaande vestiging om zal vallen, maar het idee aan zich. Nou ja, het is... Een Pathé is hetzelfde verhaal. Ik verwacht dat dat echt wel zal blijven bestaan. Omdat mensen gewoon graag sommige films op een groot scherm willen zien. We hebben een tijd gehad, en ik herinner me die tijd nog, dat de drive-in bioscoop normaal was. Dat was er. Ja. Ik heb natuurlijk ook een tijdje in Amerika gezeten. Ja, dat was heel... Dat was zo normaal dat je niet kon voorstellen dat er geen drive-in bioscoop zou zijn. Ja. Zo was dat, zeg maar, ingrained in het leven, het dagelijks leven. Het is dat de bioscoop dat is. Dus de vraag die ik heb daar geen antwoord op. Maar de vraag die ik heb is er een tijd denkbaar dat nu, naar de aanleiding hiervan, dat er een bioscooploze, of zo goed als bioscooploze, nou ja, kijk, op kort wereld ontstaan. Nee, maar dan heb ik het over 5 jaar. Of 3 jaar. Op korte termijn, en dan heb ik het dus inderdaad over nu en 5 jaar, verwacht ik dat niet. Nee. Want het staat niet op zichzelf. Hè? Je hebt niet alleen door corona dat de streaming services aangejaagd worden, even los van de modaliteiten die dat meekrijgt. Hè? Maar over de hele bezien gebeurt dat. Hè? Maar het is ook in lijn met de tijdgeest. Ja. Je bent in een bioscoop. De druk was er al. Alleen die dam is weg door corona vanwege de lockdown. Ja, worden mensen gedwongen als ze film willen kijken om dat thuis te doen op streaming service. Het grote voordeel van streaming service is dat een bioscoop zich gedraagt als een tv-station. Ja. Je hebt te kijken naar wat ze aanbieden. Jij kunt niet zeggen in een bioscoop, ik ga dit nu kijken. Vandaag wil ik die film zien. Ja. Dat gaat niet. Met streaming gaat dat wel. Ja. En dat is hoe de markt zich ik op niet noodzakelijkerwijs jij of ik, maar het is wel hoe... Nou, dat is wat ik net al zei. Dat zei Kevin Feige ook. Streaming is de manier waarop mensen content... Ja. Waarom? Omdat, en dat staat nog los van corona. Alleen corona versnelt dat. Instant gratification. En ja, zo je wil.
Ja. Maar corona versnelt dat. Hè? Dus het zijn twee op zichzelf staande dingen die elkaar versterken. Jij denkt dat de mogelijkheid ontstaat tot een soort perfect storm waarin ik denk dat je... de hele media... Ik weet niet of het gebeurt. Ik heb geen antwoord. Alleen wat ik wel signaleer is A, de tijdgeest. B, de effecten van de lockdown die ook in Amerika... Amerika is natuurlijk een bepalend land in die filmindustrie. In Nederland kunnen we hier aan tafel van alles vinden. Maar daar gebeurt het. En wij volgen. Die twee die versterken elkaar en het zijn heel goed. Ik denk dat je in ieder geval rekening moet houden met het feit dat er over 5 jaar eigenlijk geen bioscopen meer bestaan. Dat denk ik. Daarmee wil ik niet zeggen dat het zo gaat, want dat weet ik gewoon niet. Ik verwacht, er zal echt wel een shift komen. En ik denk dat het een zeker... kaalslag. Nee, een verschuiving. Oké. En dat er meer storytelling gaat plaatsvinden op streaming services. Storytelling als in films. Ook, maar ook again, wat een Star Wars franchise nu doet. Dat soort spin-offs, weet ik veel wat. Al die ondersteunende storytelling. En wat gebeurt er dan? Oké. Ik denk, kijk, het punt is een beetje, bioscopen die draaien natuurlijk op de kaartverkoop. En dan de studio's die films in de bioscopen brengen, die kijken van oké, hoeveel kaartjes zijn er verkocht. Ja. Kijk, er zal altijd vraag blijven naar de grote films, de grote spektakelfilms. Hè? De films die gewoon 300 miljoen kosten om te maken. Zeg toch tussen de 100 en de 300 miljoen kosten om te maken. Ik denk dat het niet rendabel is voor dat soort studio's. Zelfs niet voor een Disney of voor een Warner Bros. Om te zeggen van joh, we trappen een 300 miljoen in een film. En vervolgens zetten we hem op Netflix of op Disney Plus of op Amazon. Nee. Ik denk wel dat de vraag naar dat soort films er blijft. Want mensen willen gewoon, denk ik, toch wel ook die grote spektakelfilms blijven kijken. Ja, die markt die zal blijven. Ja. Dus wat je ziet, in het verlengde daarvan denk ik dat, kijk, er zal misschien, wat ik al zei, een verschuiving plaatsvinden dat de bioscopen wat meer een exclusiviteitsdingetje worden voor de grote blockbuster films. Nee, ik denk dat als ik daar even op mag inhaken, ik denk dat de bedrijfskolom van de filmindustrie, dus dat begint bij de productiemaatschappij, de distributiemaatschappij, de bioscopen, de home videomarkt enzovoorts, aan de consument aan toe. In die kolom vindt een verschuiving plaats. Het is nu zo dat er wordt een film gemaakt, de productiemaatschappij die steekt daar, fungeert eigenlijk als bank. Die steekt daar laten we zeggen, als het de grootste productie is, laten we zeggen 100 miljoen in. Ja. Vervolgens, en dan komt er nog eens 50 miljoen aan marketing bij. Vervolgens... ik denk dat je dan nog wat aan de lage kant zit. Voor het gemak even. Meestal gaat het over de kop. Zo'n film van 100 miljoen. Maar goed. Maakt niet uit. Het punt wat ik wil maken is dit. Je hebt een verschuiving van risico's. Want de productiemaatschappij die probeert de productie, als de kosten eenmaal gemaakt zijn, maar dan hebben we het alleen over de productiekosten. Marketingkosten moeten dan nog komen. Ja. Die productiekosten die worden voor een deel afgewenteld op de distributiemaatschappij. Ja. Dus die film, we hebben een film gemaakt. We zeggen, nou, we hebben hier een liedje gemaakt. Nou, film van 100 miljoen, dat is die niet. Maar, ja. En we hebben, wil jij die film distribueren voor ons? En dan gaan ze kijken en dan zeggen ze ja of nee. Als ze ja zeggen, wordt er een prijs gemaakt. Ja. Dus een stuk van dat risico wordt dan afgewenteld op die distributiemaatschappij. Vervolgens wordt het door die distributiemaatschappij, die gaat het weer verkopen aan cinema's. Die kopen ook die film in.
Ja, daar komen die bezoekers dan op af of niet. Dus een stuk van het risico van de distributiemaatschappij wordt weer afgewenteld op de bioscoop. Ja, en vervolgens komen die mensen binnen of ze komen niet binnen. En hebben ze nou heel veel kaartjes die gekocht worden, dan moeten ze meer rechten gaan kopen, vertoningsrechten gaan kopen. Ja, en dan begint het te lopen, want dan stroomt het geld omhoog, om het maar zo te zeggen. Nou, in die kolom, in die verdeling, daar gaat een schifting in. Want die bioscopen spelen die rol niet meer. Nee. In plaats daarvan heb je die streaming services. Maar wat jij nou vertelt over Warner, wat zij doen is de hele package erin klappen. Want jij kunt niet... Limited overigens, hè? Ze brengen die films dan maar voor een beperkte tijd uit op... Ja, maar dat is geen lang leven beschoren. Nee, dat is nu ook een dingetje voor nu. Dat is nu... Daar komen ze niet mee weg. Ze hebben ook gezegd dat is gewoon voor 2021, omdat we nog in die... dat is een politieke oplossing waar alle partijen die daar belang bij hebben van hebben gezegd, nou in godsnaam, dan doen we het maar zo. Ja, behalve filmmakers. Ik bedoel, dat is dus een van de dingen waar mensen als Christopher Nolan op dit moment vol tegenin aan het ageren zijn. Ja, waarom? Omdat hij straks films niet meer gefinancierd krijgt. Want wie gaat die James Bond film? Welke streaming service? Ja, voor dat. Want die distributiemaatschappij, als je gaat streamen, die verdwijnt. Ja. Dat is gewoon weg. Die speelt geen rol meer. Die bioscoop, die gaat weg. Die speelt ook geen rol meer. Ja, of althans, maar marginaal. Niet meer de rol die het nu speelt. Ja. En, want die ticketverkoop, die zet... Dat wordt marginaal. Nou ja, als het nog bestaat, wordt het marginaal. En wie gaat er nou nog 200 miljoen in een productie steken? Of Nolan, hoeveel? 150? Het punt is mij ook vanuit de filmmakers gezien. Kijk, een Nolan of een Michael Bay of een J.J. Abrams of een Steven Spielberg, die zullen gewoon zeggen, ja, wij maken films voor het grote scherm. Wij vinden dat onze films op het grote scherm te zien moeten zijn, omdat dat de beleving van de film gewoon het beste te horen moet komen. En ik denk echt wel dat in de foreseeable future nog wel zo zal blijven. Ik denk niet dat er binnen nu in de 5 jaar allemaal bioscopen als bosjes neervallen. Denk ik dat in de toekomst ooit gaat gebeuren? Ja, in de toekomst wel. Maar ja, dan ga je ook weer te maken krijgen met vernieuwde technologieën. Dat mensen thuis makkelijker hun schermen kunnen vergroten. Het is niet alleen maar het scherm. Maar ik stel ook een andere vraag. Hè? Gaan de mensen nog naar de bioscoop straks? Als de kruiddampen zijn... Als ik dan even puur vanuit mezelf redeneer, dan zeg ik ja, ik ga naar de... Kijk, niet voor een film als... verzin is wat. Mulholland Drive, een makkelijk voorbeeld. Die kan ik net zo goed thuis kijken. Ik heb thuis ook gewoon een fatsoenlijk scherm en daar komt lekker geluid uit. Maar dat is ook niet een film. Nee. Een film als een nieuwe Star Wars. Ja, die wil ik absoluut in de bioscoop zien. Hoe groter het scherm, hoe beter. Het geluid moet... hoe goed je geluidset thuis ook is. Het is nooit van de kwaliteit die je in een bioscoop hebt. Nou, als ik naar de bioscoop ga ik meestal naar Woerden. Een bioscoop? Er zit een klein bioscoopje en die geluidsinstallatie is niet zo best. Nee, maar ik ga alleen maar naar... Als ik de naar grote de bioscoop ga... Als ik naar de film ga in de bioscoop, dan ga ik voor de hele beleving, zeg maar. Ja. En ik denk dat voor een hoop mensen echt wel een ding is en zal blijven. Oh ja, maar kijk, er gaat niks boven een emmer zoet popcorn in een bioscoop. Als ik alleen maar een filmpje wil kijken, dan kan ik dat thuis ook doen, inderdaad. Nou. En dan trek ik er eentje uit de kast of ik zet inderdaad een van mijn streaming services aan en dan ben ik oké. Maar overigens niks mis mee. Nee, maar in een oudere aflevering hebben we het wel eens gehad over voor mij was het in mijn top 10 aflevering. Dat moment dat Sam Neill en Laura Dern en Jeff Goldblum Jurassic Park. In Jurassic Park in die auto zitten en hun bek open valt omdat ze daar... Dat wil je in de bioscoop zien, zo'n moment.
En door dat soort dingen en die hele beleving die daarbij komt kijken. Maar je kan het heel klinisch de bekijken. millennials hebben straks wat te zeggen. Hè? Zoeken die beleving nog. Wij zijn van de oudere generatie. Ik denk dat ook millennials dat wel een universele beleving is, dat soort dingen. Want dat is straks de markt. Alles staat of valt natuurlijk een beetje bij de films die er gemaakt worden. Maar ik denk dat, ook millennials die willen gewoon een nieuwe Avengers film in de bioscoop zien. Ja. Als ik naar die film toe ga en ik kijk eens om me heen, dan zie ik daar mensen zitten van 8 tot 80. Daar gaat omaatje af. Die is 18. Ja. Bioscoop is nu geen optie. Maar die had dat ook wel. Die echte films waar je naar uitkijkt. Die wil je in de bios zien. Precies. Dus en dat is niet iedere film. Maar weet je wel. Je hebt allemaal je films waar je naar uitkijkt. Waar je echt van denkt. Jezus, nog zoveel nachtjes slapen. Dan komt die film uit. Weet je wel. Dat idee. En dan zegt hij ook. Dan gaan we lekker naar de bios. Weet je wel. En dan tacootjes op schoot, sapje erbij. En, het is de hele beleving die je eruit haalt. En ik denk dat dat wel zal blijven, Ja. Maar laat ik dit zeggen. Waar het denk ik vooral van af zal hangen, is inderdaad money talks in dat opzicht. Ik maak me zorgen, als je dat zo zou willen noemen. Vanuit de consumentenkant denk ik dat het probleem er niet is. Om de herschikking binnen de bedrijfsvoering. Ja. Die HBO Max toestand, dat vind ik een paniekoplossing. Is het ook? Dat vindt eigenlijk iedereen. Behalve HBO. Ja, maar daar lopen we te lang voor mee. We weten, ik zeg met 99% zekerheid, dat geen lang leven score is. Niet in die opzet in ieder geval. Dat gaat niet. Bovendien denk ik dat er geen partij is die 600 miljoen... die voor 600 miljoen de ballenbak in wil gaan voor een James Bond film. Nee. Dus als dat al 600 miljoen moet opbrengen op straffen van niet vertonen, want dan ligt die film op de plank. En hij heeft toch, weet ik hoeveel gekost, hè? Ja. Dus die productiemaatschappij, die moet ook wat. Ja, dat klopt. Ze hebben het niet voor het zeggen, hè? Elke dag dat hij op de plank ligt, kost hij geld. Zo is het, hè? Ze hebben het niet voor het zeggen, hè? Want die productiekosten, de marketing moet nog gebeuren. Nou, hoewel, er is al een stukje aan besteed. Want veel marketing loopt ook voor de muziek uit. Maar goed, laten we beperken tot productiekosten. Die zijn al gemaakt. Mensen zijn betaald. Hebben er allemaal voor gewerkt. Allemaal betaald. Even los van de recettendeals die er zijn. Maar kosten zijn al gemaakt en mensen zijn betaald. Wie werkt er voor niks? Ik bedoel, hè? Ja, nee, eens. Dus die film die heeft al, ik zeg maar wat hoor, ik heb geen idee, maar die heeft al 125 miljoen gekost. Je kan 2 dingen doen, hè? Dus je verkoopt hem of voor de marktwaarde op dat moment. Nou ja, waar ze natuurlijk een beetje van uitgaan, is gewoon zeggen van oké, we verwachten dat die film zoveel opbrengt als we hem in de bioscoop vertonen. Want een beetje James Bond film gemiddeld, de afgelopen 3-4 films, die brengen allemaal give or take $1 miljard op. Ja, Spectre haalde dat niet volgens mij. Ja, goed, Skyfall zat er weer wat overheen en dan zit er misschien wat onder, maar zeg give or take $1 miljard. En ja, natuurlijk kan je dan geen $1 miljard rekenen aan de streaming services, maar dan doen ze gewoon, prima, weet je wel, dan zetten we hem weg. Ze zullen toch het risico moeten verdelen en daar een bepaalde formule. En dan misschien nog een beetje gokken op een DVD of een Blu-ray verkoop. En misschien eventueel nog een limited release volgend jaar of over 2 jaar. Maar dat is natuurlijk wel een beetje waar het over gaat met films die nu al gemaakt zijn. Ik denk in de toekomst, op het moment, kijk, nu worden er nauwelijks meer hele grote risico's genomen. Ik denk, precies. Ik denk kijk, dat wat een studio op dit moment doet. Kijk, een Marvel film, die kan je zonder problemen die maken. Ik bedoel, ja, maar niet meer voor 150 of 200 miljoen. Nee, maar de films die echt zoveel kosten. De meeste Marvel films die waren ook helemaal niet zo extreem duur. Ja, die laatste 2 wel, toch? De Avengers films. Maar dat zijn van die hele grote, massive... Ja. En ik denk, maar dat waren ook films van... Ant-Man and the Wasp.
heeft niet zoveel gekost. Nee, akkoord. Captain America. Nee, maar dat waren ook geen films die 2,5 miljard opbrachten. Nee, maar daarom zeg ik bedoel dus... Maar je weet van een Marvel film dat er toch wel mensen zijn die er naartoe gaan. En best veel. Eigenlijk elke Marvel film... En de vraag is natuurlijk ook, waar naartoe? Want als ik... Marvel films die leveren gewoon blind minimaal $500 miljoen op. Nu de kosten maken ze ongezien. Dus die films die kunnen ze wel gaan maken. En daarvan kunnen ze nu al zeggen, we gaan gewoon de productie opstarten. En hangende de veiligheidsmaatregelen gaan we hem ook wel opnemen. Maar de wat kleinere films... En ze hebben nu nog de centen, nog wel, het vlees op de botten, omdat... Ja, maar om te financieren. Ik bedoel, ze gokken er natuurlijk ook een beetje op. Kijk, dat vaccin is er nu. En ja, maar je moet niet te veel klappen krijgen. Nee, klopt. Dit moet niet nog 3 jaar duren. Nee. Maar de wat kleinere partijen, die zullen op dit moment wel 3 keer nadenken voordat ze ook maar $50 miljoen uitgeven om een film te maken. Dus waar de toekomst van de bioscopen de komende 2-3 jaar meer van af gaat hangen, denk ik, is het aanbod vanuit de filmindustrie. Want op het moment dat mensen weer naar de bioscoop mogen, denk ik dat ze gaan. Vanuit... Ja, en daar teken ik dan aan bij aan. Niet in die mate zoals het was. Maar dat is weer een beetje afhankelijk van het aanbod van wat er uit de filmindustrie komt. Ja, maar ook het aanbod van bioscoopruimte. Ja. Ik denk dat de Arrow hier in Woerden, dat hij dat niet lang gaat volhouden. Nee, maar again, je hebt de grote ketens, daar begon ik natuurlijk eigenlijk mee. De grote ketens zoals een Pathé, misschien zelfs wel een VU ook. Ik weet niet hoeveel geld daarachter zit, maar dat zijn ketens die zullen het echt nog wel een jaartje overleven. Ook al hebben die natuurlijk ook zwaar en die zullen misschien ook wel wat personeel moeten ontslaan. Maar personeel, dat kan je over een jaar weer terughalen. Mag ik een andere kant belichten? Tuurlijk. Het duiveltje wat... en dat is geen schadenfreude hoor van me, dat niet. Maar het is wel een kruifiaantje. Zeg maar van ieder voordeel heb zijn nadeel en andersom. Dus ieder nadeel heb zijn voordeel. Want vermindert filmaanbod, op welke wijze dan ook en in welke modaliteit dan ook. Vind ik een nadeel als liefhebber van film. Maar wat ik wel denk is... Ik denk dat ik weet waar jij heen gaat. Wat ik wel denk is dat je veel meer indie krijgt. En ook betere indie krijgt daardoor. Omdat die indies nu... Het is nou een beetje een aparte wereld. Ja. Maar in die nieuwe opzet zou het goed zo kunnen vallen dat ze in open concurrentie gaan. Nou ja... Met, laten we zeggen, het gevestigd studiosysteem, om het maar zo te zeggen, om het maar zo te noemen. Dus dan krijg je niet alleen meer indie, maar ook beter indie. In het verlengde en daarvan. dat is, althans zou kunnen. In het verlengde daarvan, daar wilde ik inderdaad maar even op inhaken. Dat wilde ik eigenlijk net al doen toen we... Oké, ja. Maar toen stond de camera niet aan. Nee. Dat was wel jammer, dat was een mooi gesprek. Ja, dat was een goed gesprek. Op het moment dat er dus vanuit de studio's minder geld wordt uitgegeven aan het maken van films, we hebben die discussie wel eens eerder gevoerd, worden filmmakers minder afhankelijk is niet het goede woord, maar kunnen ze minder leunen op de macht van special effects. Oh zo, ja. En moeten ze meer creatief gaan zijn in hun oplossingen. En dat gaat denk ik wel leiden. En naar de basis. Goed verhaal vertellen. Tot betere storytelling. En again, die discussie hebben we wel vaker gehad. Kijk, 100 miljoen tegen special effects aansmijten, dat kan elke boer doen. Ja, dat is het Michael Bay effect. Hè? Maar een zwak verhaal haal dat weg. In een hoop herrie en gedoe. Haal dat weg, kleed dat uit en dan ga je kijken naar wat er aan film en aan verhaal overblijft. Ja. En ik denk dat we in dat opzicht wellicht wel... Throwback naar de 70 en 80 jaar. Ja, wellicht wel naar goede tijden toe gaan. En natuurlijk ben ik ook niet vies van een spektakelfilm op zijn tijd hoor, maar... Nee, maar het is niet vrij, of dat zou het kunnen zijn, niet vrij van zegeningen. Nee. Hoe hard het natuurlijk ook zou kunnen zijn. Haakt een beetje in op wat je zegt over indiefilms die wat groot... dit is natuurlijk ook een beetje een...
Het geld wordt schaarser. Ja, daar ben ik van hoe dan ook. Hoe dan ook klopt. Wordt het geld schaarser. En kijk, de grote partijen die zullen dat langer volhouden dan... Tuurlijk, maar ook dat droogt op. Ja. Dus resumerend, grote producties worden moeilijker om te maken. Want ik geef het Chrissy Nolan te doen om nog een keer met een treatment voor een Tenet-achtige productie. Nou, de studio's die willen hem hapslik weg producties. Omdat, kijk, een Tenet ook... Of een Tenet voor de helft van het geld. Ja. Maar ik bedoel, Tenet is een hele grote gok om te nemen. Nee, maar een Tenet, weet je wel. Dus als die nog een keer zo zou willen doen, die willen dan denk ik dat hij... Die willen het natuurlijk gewoon op safe gaan spelen. Dan denk ik dat hij tegen een hoop dichte deuren aan gaat lopen. Ja. En dat is niet alleen iets wat Christopher Nolan overkomt. Dat is iets wat branchewijd in de gevestigde filmindustrie zal gaan gebeuren. Ja. En daar zullen langs... dus daar valt van alles valt eruit aan filmmakers. En wellicht... dat zal ongetwijfeld op enig moment wel weer opkrabbelen. Maar vergis je niet, Steve. Ik ben er van overtuigd, zoals ik daarvan overtuigd. Dus wel met de nodige onzekerheid, want dat heb je altijd. Maar ik denk dat John Carpenter, wat de meester is van de low-budget film, de afgelopen 20 jaar niet had kunnen worden die is geworden. Dankzij de 87 jaar. Kun je me volgen? En nog één keer. Ik denk dat als John Carpenter, laat ik het anders zeggen, als John Carpenter 20 jaar later als filmmaker was begonnen, dan had hij niet zo ver gekomen als dat hij lang zo ver niet gekomen. Als dat hij nu is gekomen met nee, maar John Carpenter, dat is zeg maar een beetje het bewijs van wat ik net zeg. Maar het zou kunnen dat die hele corona-purging, als je hem zo zou willen noemen, in de movie-industrie, dat de grond weer vruchtbaar maakt voor de John Carpenters van deze wereld. Ik hoop dat het een beetje... Dat hoop ik ook. Ja, het is ook hoop hoor. Wat ik het kaf van het koren gescheiden wordt. Hè? Maar goed. Maar ja, ook dat zal heel erg afhankelijk zijn van de consument. Hè? En hoe dan ook. Ja. We gaan wel een spannende tijd. Interessante tijden tegemoet. Ja, we gaan een interessante. Ik ben echt benieuwd hoe het gaat lopen. Ja, en het komende jaar zal het wellicht nog een beetje op zijn reet liggen. Het wordt nog een raar jaar. Waarin iedereen zijn plek zoekt. Ik schetste net die bedrijfskolom. Hè. Daar vindt een herschikking in plaats. Iedereen moet daar zijn positie in kiezen. Ook op het hoogste niveau, die onderhandelingen. Het zijn ook maar gewoon mensen. Die gaan ook op de tast met elkaar rond. Kunnen we eruit halen bij elkaar. Weet je wel, zoals dat gaat. Want het is uiteindelijk allemaal handjeklap. Ja. Maar goed. Spannend is dat. Vanaf 2022 gaan we kijken wat er allemaal overblijft als wat je zegt, als de kuitdampen zijn opgetrokken. We blijven het volgen. Zonder meer. Als er wat over te melden is, dan gaan we er weer lekker met elkaar over in discussie. Zeker. Fijne feestdagen. Ja, van hetzelfde. En we spreken elkaar in het nieuwe jaar. Absoluut.